En we zijn terug. Mijn naam is Roberto en in deze F1 2021 video ga ik je uitleggen hoe de remmen werken in F1 2021. Na de ophanging is dit gelukkig een stuk minder ingewikkeld. De remmen zijn flink aangepast in F1 2021 ten opzichte van F1 2020, waar 150% op de remmen altijd de snelste optie was qua setup. Dat is in F1 2021 niet meer mogelijk. Laten we snel gaan kijken hoe de setup werkt in deze game. De remmen hoef ik denk ik ook minder uit te leggen over wat zij doen, want iedereen weet dat je door de rem in te drukken de auto laat afremmen, wat ideaal is voor de meeste bochten in F1 2021. Hoe dat allemaal precies werkt kan vrij ingewikkeld zijn, maar gelukkig hoeven wij ons maar te focussen op twee dingen in F1 2021: brake pressure en brake bias. Zoals we vaker doen in deze series gaan we kijken wat deze opties inhouden voor je setup. We beginnen met brake pressure, deze zetten we op 50%. En dit zou moeten betekenen dat we de auto bijna niet kunnen afremmen. Om dit te testen gaan we rijden op Monza, een baan waar je de eerste bocht meteen keihard moet remmen. En zoals je ziet schieten we rechtdoor omdat de brake pressure gewoon veel te laag is. Nu gaan we door naar de maximale brake pressure. En dit is wat we bijna altijd rijden in F1 2021. En je merkt meteen al dat de auto gewoon goed afremt, je haalt de bocht en dit is wat je wil hebben. Mocht je in de regen rijden, dan kan het soms fijn zijn om de brake pressure iets te verlagen naar bijvoorbeeld 95%. Dit kun je dan doen als je merkt dat je banden veel blokkeren tijdens het remmen in de regen. Dan gaan we door naar front brake bias en hier zit het grootste verschil in ten opzichte van de vorige game. Zoals eerder gezegd kon je in F1 2020 je remmen op 100% brake pressure en 50% front brake bias zetten en dit was dan altijd de snelste optie. Voor nu, in F1 2021, is dat niet meer het geval. Zetten we de brake bias op het maximale, 70%, dan blokkeer je de voorbanden enorm snel en daar is eigenlijk niet mee te rijden. Zet je de brake bias op 50%, dan sta je waarschijnlijk heel snel met je neus de verkeerde kant op, omdat je achterbanden dan snel blokkeren. Ik haalde al met veel moeite bocht 1, dus het is belangrijk om de juiste brake bias per baan te vinden. De brake bias kun je trouwens op elk moment tijdens de kwalificatie, race of time trial aanpassen. Dat is wellicht goed om te weten, maar persoonlijk pas ik dit bijna niet aan. Dit betekent niet dat jij dit ook niet hoeft aan te passen, maar ik heb de brake bias vaak op één stand staan voor de hele kwalificatie of race of time trial. Er zijn bepaalde banen in F1 2021 waar ik de brake bias wel aanpas voor een bocht. Dit was bijvoorbeeld op Suzuka voor de laatste chicane waar ik de brake bias met 1 verhoogde, omdat dit voor mijn gevoel fijner remde. Maar dit is niet nodig, je kan de hele ronde op één stand rijden en het verschilt een beetje per baan hoe hoog je de brake bias wil hebben staan. Over het algemeen is de regel dat je de brake bias zo laag mogelijk wil hebben staan. In F1 2021 zou ik het niet lager zetten dan 55%. Dan is het namelijk erg lastig om de auto af te remmen zonder de achterwielen te blokkeren. Als je erg goed bent en gevoel hebt tijdens het remmen, dan kun je dit proberen, want de lagere brake bias is wel iets sneller. Merk je dat de achterbanden snel blokkeren, dan zet je je brake bias 1 tikje hoger, naar bijvoorbeeld 56%. Zelf heb ik de brake bias vaak op 56 of 57% staan. Als ik harder moet aanremmen, zoals hier op Monza, dan zet ik de brake bias vaak op 57%. Op banen zoals Monaco, waar je minder hard moet remmen, dan zet ik het op 56%. Rij je met Park Vermeer rules aan, dan kun je tussen de kwalificatie en race niet meer de brake pressure aanpassen. Dus het is belangrijk om deze vanaf het begin goed te hebben staan. De brake bias kan je zoals eerder gezegd de gehele tijd aanpassen, dus tijdens de quali, voor de race en tijdens de race. Zelf pas ik de remmen ook niet aan tussen time trial en een race setup. Wat voor mij goed werkt in time trial, werkt voor mij ook goed in een race. Je kan op sommige banen je brake bias iets verhogen tijdens een race als je achterbanden slijten. Zelf vind ik dat niet nodig, maar misschien haal jij hier wel een kleine voordeel uit. Dit was mijn F1 2021 tips video over de remmen. Heeft deze video jou geholpen? Hit dan de like button en abonneer als je nieuw bent voor meer F1 2021 tips en tricks. Bedankt voor het kijken.